Ik denk dat Pela Maas volgend jaar een 12e dorp gaat nemen. Want gewonnen heeft Royals voor altijd vanavond uit neer. Een applaus. Royens uit Neer heeft het PNM Liedjesfestival 2025 gewonnen. Met het lied Voor Altijd Vanavond won de groep Het Lindenbuimke. Dat is duidelijk, volgens mij. Ongelooflijk. Hij was echt niet verwacht. Maar je hebt wel een super tof nummer gemaakt. Wie is het nummer tot stand gekomen eigenlijk? Ja, omdat wij willen dat het voor altijd vanavond kan zijn. Eigenlijk als ik me eens nadenk over de vastelovend en we onze vastelovend vieren met vrienden, met kamerui, met iedereen hier in de zaal en het leeft zo lang mogelijk. En zo, ja, sorry, ik ben helemaal hype. Zo kwamen we op voor altijd vanavond. Voor altijd vanavond, de tijd is van ons. Wie alsof vastelovend was net is begonnen. Als in de nachtige dagen, kun dat spoor zich doen de wie. Zolang we niet gaan slapen, kan alles nog hier. Dus weer alsof vastelovend was net is begonnen. En liefde altijd vanavond, en de tijd is van ons. Besluiteloze Koningsles! Kom gauw naar boven! Besluiteloos uit Koningslust werd derde met De Spiegel. Maar de meidengroep won ook de presentatieprijs, de PJP-bokaal. De spiegel is uit mich wie ik ben. Vertel altijd de waarheid en in mij zo goeie zin. Is uit mich 's morgens vroeg en ook beneden in de nacht. En lach om de verhalen die ik toen heb gebracht. Ja, super chic. Wij hadden echt niet gedacht. Dus we zijn echt kei blij. Je had het niet gedacht, Jurik. Je was heel verbaasd uit het podium op Mos. Wie vult je? Ik weet het niet. Ik weet het eigenlijk echt niet. Wij hadden het echt niet gedacht. We wisten ook niet wat we erachter stonden te doen. Maar het was geweldig. Ja, echt gewoon alleen vandaag gewoon genieten. En dan zien we wel wat we gaan doen. We zien het wel. Want het wieveelste liedje is dit wat je met nog alle gemaakt hebt? Ik denk het 5e, zeg ik dat goed? Ja, het 5e liedje en we staan even de 2e keer op PNM. Ja, het is gewoon super leuk dat we nou dit mogen ontvangen. Ja, we zijn er kei blij mee. 12 artiesten streden vrijdagavond in de Heuvel om de winst. Het festival werd georganiseerd door de Graasvreters uit Grashoek in samenwerking met Omroep PNM. Een mix aan nummers kwam voorbij, van uptempo tot walsjes. Sinds de start van het festival doet Neer mee als 12e deelnemer. Muziek van het winnende nummer werd gemaakt door Pim van Wielijk uit Kessel. Jerome Lenders maakte het arrangement. De tekst is geschreven door Eva Kusters, een van de zangeressen van de groep. Wij hebben het echt met z'n allen bedacht. Wat is het gevoel van vastelovend en wat willen we overbrengen? Nou ja, en dat is vanavond blijkbaar gelukt. Ongelooflijk. Ja, dit is gewoon super als ik hier vandaag zie als ze in een verzonnen zaal zo eens optreden en de reactie met name hoe dat het publiek is, dat het zo ontvangen werd, dat ook andere mensen het nummer dragen. Ja, dat is zo unieks, dat kan ze bijna niet beschrijven, dat is geweldig. We hebben dit pareltje, we liedjes over de neeuw. We mogen de slager zien van Forsmats. Ja, wat willen we nog meer? We willen vooral een hele gezellige vastelovend. En als ik om me heen kijk, staan hier vrienden voor het leven. En ja, daar doen we het veel dingen, of niet? Ja, en Mats is mijn broertje, dus dit is gewoon... ja. Kijk nou, dan wens ik je een hele fijne vastelovend. Dankjewel en geniet van de mooie prijs. Laat hem goed zien. Ja!